Gehaktballetjes in champignon roomsaus. Willen jullie weten hoe we het maken? Blijf dan vooral kijken. Ik serveer dit gerecht samen met de aardappelkoekjes uit de andere video en wat lekkere groenten. Ik start met de smaakmakers van het gehakt. Dan voeg ik nog een ei, melk, peper en zout en wat paneermeel toe. Ik heb er nu voor gekozen om mijn vlees aan te braden in de pan, maar je kan ook heel gemakkelijk vlees aanbraden in de Thermomix. Wil je weten hoe? Laat het achter in de comments. De saus laten we in zijn geheel 5 minuten doorkoken. En dan is het tijd om de bordjes op te maken. Wil je meer van dit soort recepten? Volg ons dan voor meer. Eet smakelijk!